eigenlijk. Oké, dus heel amateurvoetbal eruit voor het weekend? Nou, ik kreeg net het bericht dat al het amateurvoetbal er voor het komend weekend uitgaat. En dat betekent dat we een heel krachtig signaal afgeven. Dat is nog nooit gebeurd, hoor. Dat is nog niet gebeurd, nee. De jeugdspelers van Nieuw-Sloten worden intussen vertocht van deerslag op skietsruchter Richard Nieuwenhuizen van Buitenboys. Er is al lange tijd discussie warmen en weerden op en om de voetbalvelden, maar de roep om nou een signaal uit te gaan wordt gaandeweg deze dag heel tijd loerder. Wij worden door diverse clubs benaderd om in elk geval een signaal af te geven. En de ene club vraagt om een minuut stilte en de andere club vraagt om uitstel van de wedstrijd of het aflassen van de wedstrijden. Dus dat wisselt, maar we krijgen wel veel reacties. Mensen willen echt een signaal aan Jan. Ja, en niet alleen de clubs, ook individuen en scheidsrechters en iedereen vindt dat er wat moet gebeuren. Oud-topgrensruchter Adriaan Inia van Gietsjerk fluit de wedstrijd in de Champions League. Nou liet er nieuwe talentgrensruchters voor het betellen voetbal op. Als skietsruchter krijg je altijd van alles om eren en dan mat je stevig in de skon steen witter. We proberen hun wel mentale weerbaarheid mee te gaan. En we zien dan ook altijd als er een speler discussie had met een beslissing die je naam haast, zie je nooit oogcontact. Want op het moment dat het oogcontact ziek is, dan vreeg je om een reactie. Dus dat liet denkjes, maar die heel belangrijk wijzen kennen. Inia vindt dat het probleem breder is als alleen nog op de voetbalvelden zelfs. Ik op televisie bij gelijks met er oors praat worden over skietsruchters. Het is altijd vanuit de negatieve kant wordt het belichten. Ik denk dat daar vanuit de pers echt wel iets heller werk in om daar wat positiever tegenover te staan. En net altijd vanuit het negatieve de zaak te benaderen, maar meer vanuit het oogpunt van de scheidsrechter, van de assistent scheidsrechter. Waarom had hij een beslissingnaam? Hoe kan het dat hij een foute beslissingnaam had? En net samen de kopper en eigenlijk het publiek en de sfeer eromheen onwakkeren. Bij de KNVB is ik begonnen met het project Veilig Sportklimaat. Een totaalpakket om maatregels voor voetbalclubs om het gedrag op en om de velden positief te veroordelen.